Voorzichtig, voorzichtig. Hallo. Hey. Gaat u mij helpen? Oké. Gaat u me aftellen dan? We gaan samen tellen. Voorzichtig, hè? Voorzichtig. Er zit volgens mij een heel gevaarlijk beest in. Nou, voorzichtig, ik ga een beetje losmaken. En jij gaat me allemaal helpen met tellen. Nog over, hè? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Het is leuk. Dat is het best. We gaan nu de bal horen, want de best nog geen prinsen. We gaan het gaan doen, we gaan het installeren. En we gaan zorgen dat ze allemaal eretekenen is. Gas op de zuur!